In een vorige video heb ik aangegeven dat het slim is om elektrische verwarmingen te gaan gebruiken om je overschot aan elektrische energie te verstoken. Maar dat is misschien toch wat ongenuanceerd. Ga je namelijk allemaal zomaar kachels aansluiten, dan gaat het goed mis. Er is enige voorkennis nodig. Iedere woning heeft zekeringen, stoppen of automaten. Over het algemeen 16 ampère. Hier zijn dat dan de grijze. En hier staat gewoon de stroom op, dus 16 ampère. Die hebben dan gewoon de stopcontacten daarachter en lampen, etc. Dat vermogen komt vanaf de aardlek, etc. en de slimme meter. Dat geef ik maar even hier weer als een blokje. En dat komt van een hoofdzekering. En die hoofdzekering die is aangesloten op het lichtnet. Laten we even voor het gemak de slimme meter etc. weg. Dan ziet de situatie er eigenlijk zo uit. Je hebt een hoofdzekering die dus 25 ampère is in de meeste gevallen. En hoeveel vermogen is dat dan? Dat vermenigvuldigen we met 230 volt. En dan komt eruit 5750 watt is dus het aansluitvermogen. Dat kan je dus maximaal trekken uit het lichtnet. Deze zekeringen of stoppen of wat je ook hebt zijn over het algemeen 16 ampère. En dat is 3680 watt. Maar zoals je ziet, dat zijn de meerdere. En op iedere zekering zit een stopcontact. In de praktijk is dat dus een kamer of een kelder of een schuur of wat dan ook. Zo heeft iedere zekering zijn eigen gebiedje wat die bedient. En omdat deze 16 ampère en die 16 ampère en die 16 ampère, allemaal 16 ampère, zie je al dat dat niet helemaal goed uitkomt. Want ja, je overschrijdt met 2 keer 16 ampère al eigenlijk, 2 keer 3680 watt, overschrijd je dit vermogen al. Waardoor dan dus de hoofdzekering eruit gaat. Sluiten we bijvoorbeeld aan kacheltjes 2000 watt, 2000 watt. Sluiten we beide kacheltjes aan op één zekering. Dan klapt dus de zekering eruit. Want het is bij elkaar 4000 watt. En je mocht maar 3680 watt gebruiken. Dus dan kan je dat wel vergeten. Dus dat is geen goede mogelijkheid. Heb je dus 2 van die kacheltjes in je kamer, die op dezelfde zekering zijn aangesloten, dan gaat dat dus niet. Je zou wel bijvoorbeeld op een andere zekering hem kunnen aansluiten. Dus deze op een zekering, deze op een andere zekering. Ja, en hier heb je gewoon nog wat apparaten aan. Nou goed, je hebt hier dan 2000 watt, dat blijft onder deze 3680. Deze 2000 watt blijft daaronder. En samen is dat dan 4000 watt. En blijf je ook nog hieronder. Dus dit gaat. Dus prima. Moet je niet nog ook een close-in boiler hebben die ineens inschakelt. Of thee gaan zetten. Want dan komt er maar zo ineens 2200 watt bij. En ja, dan kom je natuurlijk wel royaal boven die 5750 watt. Je zou ook nog een derde kacheltje erbij kunnen doen. 1500 watt. 1500 en 2000 is 3500. Nou, blijf je hier ook nog onder. Deze er ook nog bij. 4, 5, 5,500. Nou, dan zit je er dus net krap aan om niet de hoofdzekering eruit te laten klappen. Zo'n hoofdzekering die kan je trouwens niet zelf vervangen. Je ziet, er zitten loodjes aan, dus dan moet je bellen als die eruit gaat. En dat gaat dus gegarandeerd donker worden als je er nog een close-in boiler ineens inschakelt. En dan is het helemaal donker. Soortgelijk iets heb je met een inductieplaat. Dit is het vermogen wat die betreffende zones geven. Dat verschilt natuurlijk een beetje per plaat. Maar vandaar ook dat hij dus op 2 groepen is aangesloten. Dus 2 keer 16 ampère is hij op aangesloten. 2 keer 3680 watt. Maar je ziet al, als je dan 2 zones tegelijkertijd aanzet, dan zit je daar al krap
Laat staan wanneer je een boosterfunctie gaat gebruiken. Dat is ook de reden dat die zones niet allemaal tegelijkertijd het volle vermogen kunnen laten leveren. Ga je dan ook nog eens een keer een magnetron aanzetten, dan kan het best zijn dat je daar dus heel krap aan het totaalvermogen zit. Gaat er dan ook nog een close-in boiler en een waterkoker aan, of een strijkbout of vul maar in, ja, dan is het weer donker. De situatie met een 3-fase aansluiting. Dan komen er dus 3 leidingen binnen met 230 volt. Gewoon weer je aardlek in je slimme meter. En dan heb je eigenlijk dezelfde situatie als net, maar dan 3 keer. Dan kan je natuurlijk veel meer vermogen trekken, want dat is bij elkaar 17.250 watt. Ja, 1 keer 25 ampère of 3 keer 25 ampère, dat scheelt natuurlijk wel even. Maar dan wel opletten dat je natuurlijk het vermogen verdeelt over die 3 fasen en over de verschillende zekeringen. Samengevat denk ik, belangrijk te weten welke zekeringen zijn verbonden met welke ruimte en apparaten er in die ruimte zijn. Wat is het piekvermogen van die apparaten? Kijk ook eens naar je koelkast, etc. En belangrijk dat anderen in de woning het ook begrijpen. Want anders wordt er net even iets ingeschakeld terwijl je zelf denkt van ik trek nu het volle vermogen eruit. Nou, vond je het leuk? Doe dan een duimpje en eventueel een abonnementje. Tot de volgende keer.